Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson SV12. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Dyson SV12 rare geluiden maakt, kan dit betekenen dat de motor niet goed functioneert. Dit probleem kan optreden door slijtage of ophoping van vuil in de motor. Als je dit probleem negeert, kan het leiden tot verdere schade aan het apparaat en uiteindelijk tot een hogere reparatiekost. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een torkschroevendraaier, een nieuwe motor voor de Dyson SV12 en een zachte doek nodig om stof te verwijderen. Laten we beginnen met de reparatie. Eerst moet je de Dyson SV12 veilig openen. Zorg ervoor dat je de batterij verwijdert voordat je begint. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant van het apparaat los te draaien. Zodra de schroeven zijn verwijderd, kun je de behuizing voorzichtig optillen. Wees voorzichtig met de kabels die aan de motor zijn bevestigd. Het volgende is het lokaliseren van de defecte motor. Deze bevindt zich meestal aan de achterkant van het apparaat, waar je de motor kunt zien en horen. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nu moet je de oude motor voorzichtig loskoppelen. Verwijder de schroeven die de motor op zijn plaats houden en trek de motor voorzichtig uit de behuizing. Vergeet niet de kabels te ontkoppelen, zodat je de motor volledig kunt verwijderen. Neem nu de nieuwe motor en plaats deze op dezelfde manier terug. Zorg ervoor dat je de kabels goed aansluit en de schroeven stevig vastrijdt, maar wees voorzichtig om geen onderdelen te beschadigen. Controleer ook of er geen stof in de behuizing is gekomen voordat je alles weer sluit. Als je alles hebt teruggeplaatst, sluit de behuizing dan opnieuw en draai de schroeven vast. Zorg ervoor dat alles goed vastzit en dat er geen losse onderdelen zijn. Ten slotte kun je de batterij weer aansluiten en het apparaat inschakelen om te controleren of alles goed werkt. Als je merkt dat het apparaat weer normaal klinkt, heb je de reparatie succesvol uitgevoerd. Om te voorkomen dat dit probleem opnieuw optreedt, is het belangrijk om je Dyson regelmatig schoon te maken en de filters te vervangen wanneer dat nodig is. Dit helpt om de motor goed te laten functioneren en verlengt de levensduur van je apparaat. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.